Roers. Ja, we kunnen er eigenlijk niks ontvangen. Het is triest, maar dat is gewoon zo. Doet gewoon van de 200 leden tellende Friese radioamateurgroep Justerjoen onder slagzone in het clubgebouw op de Avondsterweg op een industrieterrein in Ljouwert, maar het gauw duidelijk dat er wat mis wie. 6 meter hadden ze daartussen niet geknipt. Het opvallend is wel dat ze de stroomkabel net teruggeknipt hebben, want er is hier 83 volt op. Ze wisten wel wat ze dienen. Maar eerst 24 kabels binnen terugknipt en deals mijn naam. De politie houdt rekken met koperdieven. De radioamateurs, die een vergunning hebben en als hobby beziek je zoveel mogelijk hoe de vrouw het radiocontact te lezen, houden in de achterholle bodrekken met wat oors. Ik denk dat het vandaan of iemand die is net mooi. Maar ik kan net bedenken waar dat is. Mensen die kopen haar willen, die nemen dit wel mooi. Alle onvoer van de zenderij, alles gaat uiteindelijk ontnomen. Want hoeveel keer ga je hem uit je met een yield te drukken? Om daarbij de €6.000. Ja, dat hebben we juist nog even vluggen hier dingen. In verband met de wedstrijd die we nog sneuren hebben. En waardoor dus, we laten ons net ontmoedigen, waardoor de wedstrijd gewoon mooi. En ja, dat is de spirit van de cent amateur.